I think it's alright. Yeah. Waar kan het eruit worden? Waar kan het eruit worden? Ja? Hadden ze hem opgestuurd? David, kom je niet voor hem toch? Of toch niet zo? Dat is maar net eraf aan. Dat is voor hem te gaan. Ja. Kijk, net zo lang en dan terug. Ja, voor hem terug. Hier kan ik niet afsluiten. Ja, voor met hele spoor, ja. Maar dat is toch geen gevaar op de grond. Dat is spannend. Niet eraf in terug. Dan moet je die wielen net zo houden. Net zo. Ik kom helemaal stuur. Dat is jammer helemaal stuur. Weer de afspraak gaan, hè? Dan gaan twee mensen reserveren. Ja. Een groep mensen dat zeggen, ja, maar dit is een asshole. En ik hoor een groep mensen dat zeggen, ja. Dat is waar. Dat is hardcore, man. Jimmy zei hij zal er gewoon besleurd laten kaart. En ze heeft in mijn windscreens. Je moet je willen raken nou. Dat is een wonder op mijn gezicht. Dit is de paai. In het laatste van die klok kan ik ook niet vertellen. Die klok kan druk staan. Waar is mijn mooie oude stoel? Hoe gaat dat stuk? Oh, dat terug. Wat is het?
Oh, niks hoor. Dan ik op de kant, dan krijg ik dat ik kan scoren. Ja, dan zie ik wel gewoon. Die zijn ballen. Die willen ze nou niet laten. Altijd niet uit. Jij draait. Ja, die wel. Maar dit kan nog op het troon. Kijk hoe die terug op. Ja, die zit zo niet. Ja, wat? Net om die puntje bij te komen. Weet jij punten? Corner. Isa. Isa. Upsa. Ja. Meine ist ja nicht mal. Was is short set? Oh, dat is. Je tackle maar. The eerste tackle, maar die valt nog. Ja, zo is er een coming fire. Die naam en alles. Stop. Stop. Kom eens daar. Kom eens daar.